Bieslo tegen Ruiver. Nou, dat is een affiche. Daar kijken ze natuurlijk het ganse jaar naar uit in die twee dorpen. Allebei onderdeel van de gemeente Bezel. En als die twee voetbalclubs tegeneen moeten, ja, dan is dat altijd garant voor veel publiek. En ook wel voor veel spektakel op het veld. Laten we hopen dat het deze zondag, deze eerste zondag van mei, ook zo was. Voor zijn Bieslo in de vertrouwde groen-witte shirts en Ruiver in de oranje shirts. En Bieslo kreeg de eerste kans van de wedstrijd. En een vrije trap komt hoog, maar gaat aan alles en iedereen voorbij. Vrije trap van Jasper van de Boel. En die kreeg dezelfde Jasper van de Boel opnieuw een grote kans door een fout in de verdediging van Ruiver. Maar dan is de keeper Roy Hendricks van Ruiver vlot uit zijn goal. En hij voorkomt dat het echt gevaarlijk werd. Dus is Bieslo goed van start gegaan in de wedstrijd. Maar blijft de stand vooralsnog 0-0. Bieslo opnieuw met het opbouwen, maar dan de bal kwijt. En dan wel heel snel weer terug veroverd. En dan kan Bieslo opnieuw de aanval zoeken. Over de zijkant. De bal kan weer metgenomen en dan moet de actie komen. Actie over de zijkant. En dan komt de voorzet en is dat een doelpunt. Jawel, hij is binnen. Ron Sille is doorgelopen de spits in. En hij maakt de voorzet van Tico Jansen zeer vakkundig af. En dan is het al heel snel in de wedstrijd 1-0. Bieslo op voorsprong. Donderdag wonnen ze nog van Belveldia op eigen veld. En nu komen ze op voorsprong tegen Ruiver. En zo duidt Bezel het dus goed in die slotfase van de competitie. Mooi metgenomen. En een shot. En dat werd uiteindelijk geblokt. Shot was van Joran Huis, de spits van Ruiver. Wel nog de Keurner natuurlijk. Bal hoog voor. Dat was de kopbal. Terug naar de tweede paal. Wordt het nog gevaarlijk? Nee, dan is het geval geweken. En Ruiver dus op zoek naar een gelijkmaker. Een aanval van Bieslo dan weer. Met de ingooi door Jasper van de Boel. Daar staat Ron Sille weer. Dat draait zich hangig weg in de voorzet. En hij is binnen. Wat een geweldig doelpunt. Bieslo op 2-0 voor. En dit keer is het Tico Jansen net nog sting hij aan de basis van het doelpunt van Ron Sille. En nu scoort hij op een fantastische manier de 2-0. Kijk nog een keer aan de herhaling. De hoge voorzet en in op een sloef. En tak, onderkant lat binnen. En Bieslo op 2-0 voor. En wat een geweldige start maken ze dan in deze wedstrijd tegen Ruiver. En ze hebben de punten nog heel nodig. Want alles staat heel dun bijeen onder in die vierde klasse E. En alle ploegen die willen natuurlijk niet degraderen. Bieslo dat lange tijd op een degradatieplek staat. Kan zomaar iedereen en alles voorbij gaan op de ranglijst met een overwinning vandaag. Keurner van Ruiver. De kopbal is vrij. En binnen. 2-1. Doelpunt komt eigenlijk uit de log vallen. Bieslo dus heel snel op 2-0 voor. En dan nu de aansluitingstreffer, de Anschlusstreffer zet de Duitser. Er wordt gescoord door Joran Huis. De 23-jarige spits van Ruiver uit de kop tegen de bal gezet. Ja. En op de lijn daar stingt Jules Niesen nog wel. Maar die komt niet meer bij de bal. En dan is het dus 2-1. Opnieuw Ruiver in de aanval. En de redding is vrij van keeper Daan Reinders. Maar de was al gefloten vanwege boetespel. Maar Ruiver op zoek naar de gelijkmaker. Nu weer voor de zijkant. Voorzet van Stan Smits wordt geblokt. En dan wordt er hands geconstateerd door de scheidsrechter. En is ook die kans weer voorbij. Maar Ruiver dus nadrukkelijk op zoek naar de 2-2. Aan de zijkant staat Pim Rijnen. Want verdedigd weer door Tim Hendricks. Maar Rijnen krijgt de bal toch voor. Daar staat Huis weer. Bal terugleggen. Hem gaat dan de trekker overhalen. Daar gaat er binnen. Jaime Izquierdo Noyen. Dat is zijn naam. 33 jaar. Een van de routiniers van Ruiver. Maakt de gelijkmaker. En dan is die snelle voorsprong van Bieslo zomaar opeens ongedaan gemaakt. 2 golen van Ruiver. En de spanning weer helemaal terug in de wedstrijd. 2-2. En dat is allemaal nog in die eerste helft. Zo lang hebben we nog niet gespeeld. Dus genoeg te beleven voor het publiek. Afstandsshot. Oh, en het keeper Daan Reinders stond nog meuten met. Het was Ruud Segers die het maar een keer probeerde van afstand.
Komt er nog een treffer voor de rust. Slotfase van die eerste helft. Er kan het shot komen van Pim Rijnen. Maar hij het vizier niet op de goal gericht staan. Hij hier zomaar Ruiver nog voor rust op voorsprong kunnen zetten. Pim Rijnen. Nu de actie voor de Ziekeint. Rijnen achter de bal aan. En Alterzonne maar een cornerroute. Weggegeven door Tim Hendricks. De bal draait achterin naar de tweede paal. En de redding! Vrije kopbal van aanvoerder van Ruiver. Dat is natuurlijk Doné van der Weijden. En de redding was van Daan Reinders. 2-2 was de stand in de eerste helft bij de T. En we gaan kijken naar beelden uit de tweede helft. En een hele aantrekkelijke derby tot nu toe. En hopelijk wordt de tweede helft net zo interessant. Druk liggen, Bieslo in de aanval, daar komt het shot. En dat gaat nog maar net neven, het scheelt niet in zoveel. Kanske was dat voor Bieslo speler Stan Poels. Jasper van der Boel, maar weer eens op avontuur. Dat uit er dribbelen. Maar is het ook effectief? Jawel, krijgt de bal naar de Ziekeint. En daar staat Tico Jansen weer. En die trekt naar binnen. De doelpunt te maken van net. Jansen met het shot. Keeper laat de bal los en gaat naar binnen. Jawel! 3-2 en Bieslo alweer op voorsprong. En dit keer is het opnieuw Ron Sille die scoort. 3-2 en dat nog geen oor gespeeld te hebben in de wedstrijd. 5 doelpunten al gezien. En dit is ook een heel goed opletten van Ron Sille. Daar ziet de bal losgelaten weer door keeper Roy Hendricks. En is er dan als de kippen bij om de derde treffer van Bieslo te scoren deze middag. Is er weer goed metgegeven door Ron Sille. Tico Jansen, is dit een overtreding? Geen penalty gegeven. Leek me inderdaad niet nodig. Tico Jansen blijft dan liggen in de 16. En wordt er gewoon doorgevoetbald. En dan de scheidsrechter doorvoetballen. Maar bij Bieslo zijn ze dan niet blij met in ieder geval. Dan wordt er nog het geduwd en getrapt en boetebeeld. Komt er nog een kans aan. Ja, dan hebben er een paar spelers zich met elkaar in de horen. Ja, dat hoort ook bij een derby. De emoties lopen hoog op. Ook in deze wedstrijd. Maar dat is nergens voor nodig. Bieslo steekt met 3-2 voor. Aan een penalty was het niet. Kinderuiver nog gelijk komen. De voorzet. En dat is een prooi voor keeper Daan Reinders. Zal blij zijn dat er de bal in de hang heeft. Voorzet was van de invaller van Ruiver, Roan Koppers. Maar de zorgen zijn er nog altijd niet helemaal weg bij trainer Rick Driessen van Bieslo. Want daar komen ze weer. De voorzet. Oh, en daar staat er voor de goal lang. Voorzet van Pim Rijnen. En zo kreeg Ruiver nog het kleine kansjes in die tweede helft. Maar dat is te weinig om het Bieslo nog echt het vuur aan de schenen te leggen. En zo eindigt deze derby in Bieslo, in Bezel met 3-2. Bieslo pakt maar liefst 9 punten uit de laatste 3 wedstrijden. En is hel op weg om de handhaving te realiseren. Maar beide ploegen zijn nog niet helemaal zeker van handhaving. 2 wedstrijden dat ik hier ben, 6 punten. Dan moet ik dukker komen volgens mij. Ja, dat was misschien niet dat ik hier geweest dit jaar, maar ja, een bepaalde geluksfactor als ze hier was. Dus wat mij betreft moet ik ze volgende week weer hier zien. Ja, vandaag tegen Ruiver, ja, dat is, als ze één wedstrijd wilt winnen, is het deze bal natuurlijk. Ja, ik denk dat ze die jongens niet hoeft te motiveren voor zo'n wedstrijd. En goed, zeg, dat is ook een beetje geluk nodig. 2-0 voor. Makkelijk naar 2-2. En nu is het geluk aan onze kant dat we nu 3-2 winnen. Daar zijn ook wedstrijden verloren dit jaar met aardig voetbal en dat we meer verdiend hadden. En dan valt het kwartje onze kant op. En op het goede moment in de competitie, hè, kun je best al nu winnen dan nu alles verleden. Ja, het gaat natuurlijk wel het liefst al. Ik heb meer punten gehad, dat we niet deze wedstrijden die zo van belang waren. Maar goed, nu op het moment dat het moet, dan winnen we. En ik denk dat dat het nu het belangrijkste is. De winnende goal even, en de rebound. Ja, goed. Ik ben geen echte spits, maar het zijn wel spitse goalen natuurlijk. Ik zie een Jasper zitten en ik denk, nou goed, de enige kans wat ik dan heb is de keeper de bal losluit. Ja, dan moesten dingen altijd op loeren. En daar waren volgens mij de verdedigers van Ruiver niet mee bezig. Ja, weet ik wel. Dus was ze dan een echte spits of niet? Ik denk het wel, hè? Misschien geworden. Ja. Ja, nu komende weken, ja, het gaat tot dan nog omspannen. Hè? Je zit nog niet helemaal over de finish.
Nee, maar als je deze lijn doortrekken, dan heb ik er het volste vertrouwen in dat Veurus gewoon veilig spelen. Je hoort eigenlijk, ga niet toe zijn klasse liggen. Nee, dat sowieso niet. Maar ik denk dat er meerdere clubs zijn die er niet toe sturen. Maar goed, dan moeten er toch 2 afvallen. Dankjewel. Goed, bedankt.